van Politiek Nederland. Eigenlijk wilde ik de agenda vertalen. Je pijltje. Boom. Ja. Is er geen, zou ik niet willen spreken over de agenda van Nederland, maar het gaat om de verborgen agenda van Nederland. Want er is volgens mij een verschil tussen een dubbele agenda en een verborgen agenda. En voor mij gaat het erom om de verborgen agenda van Nederland. Dus met andere woorden, wat willen zij steeds doen? Alles wat zij proberen te doen is wat willen ze steeds doen. Nietwaar? Ze zeggen A, maar ze bedoelen eigenlijk om B te bereiken. Dus, en daar wil ik eigenlijk het vandaag over hebben, over de verborgen agenda van Nederland. Waar gaat het eigenlijk om? Als we het hebben over de verborgen agenda van Nederland. En dan gaat het eigenlijk over onszelf. Dus de verborgen agenda van Nederland om onszelf, als zijnde Judy Curaçao, Judy Aruba, Judy Sint Maarten, Judy Sint Maartenaar, Bonaireano, Statian en Saban. Waar gaat het om? Het gaat eigenlijk om twee aspecten. Om onze volksidentiteit. En het gaat eigenlijk om ons staatsburgerschap. Ja? Als volksidentiteit, je bent wie je bent. Laten we ons nog gaan je otro. Ja? Als ik kijk naar Lina, ja? Wat is Lina nou? Ja, ik weet, haar familie komt uit Bonaire, dus het is orgulloso que het parte de Bonaire. Pero het is sin meer Judy Curaçao. Dat is het. En dat je nog Nederlander bent, dat is je staatsburgerschap zijn. Pero tu gente no quita wil, en dat is je persoonlijkheid. Como está Judy Curaçao, mas que tem 40 anos lá na Biba, está Judy Curaçao botar. En dat wil je ook, daar wil je mee identificeren. We merken dat allemaal. Si we zoeken internet, met de internet, met de salive, met de wat courant, die Antillas, laat me zeggen francamente. Aqui me kom zo waak. Notitie de Curaçao. Ja. Wat begin ik eerst te kijken? Nieuws van Curaçao. En ik weet, de Arubanen, waar kijken ze naar? Nieuws, de pagina van Aruba. Dat is onszelf. En daar willen wij ons mee blijven identificeren. Wij willen onze afkomst niet verloochenen. Daarnaast hebben wij het staatsburgerschap. En het staatsburgerschap, dat is onze paspoort die we hebben. Dat is ons Nederlanderschap. Dat heeft ons rechten opgeleverd. Heeft ons plichten opgeleverd. En die rechten die we hebben, die willen wij consolideren. Want die rechten leveren ons eigenlijk op dat heel Europa staat voor ons open. Want doordat wij Nederlander zijn, zijn wij Europees burgerschap. Kunnen wij in alle landen van Europa. Kunnen wij werk gaan zoeken in alle landen van Europa. Doordat wij Nederlander zijn, is de grens voor een Judy Curaçao om werk te gaan zoeken en te vinden niet beperkt tot die 72 kilometer en 12 kilometer breed op Curaçao. Daardoor kunnen we ook gaan werken in Spanje. Kunnen we ook gaan werken in Frankrijk. Kunnen we ook gaan werken in België. Kunnen we ook gaan werken in Nederland. Wij moeten zorgen om de kansen te kunnen grijpen die er zijn. Maar dat zijn enkele van die voordelen die we hebben met onze paspoort. Doordat wij Nederlanders zijn, kunnen wij ook waar we ook zijn. Als we nou in Libië zijn, in Egypte zijn, in Rusland of in de Verenigde Staten. Wij hebben daar de bescherming, de diplomatieke bescherming. Als Europese burger, als Nederlandse burger. Zo zijn er nog meer dingen. Dus deze twee dingen zijn twee belangrijke dingen die wij willen behouden. Waarom is deze discussie zo actueel? Dus enerzijds om onze volksidentiteit te consolideren, anderzijds om ons Nederlandse burgerschap te consolideren. 1. Het is actueel vanwege 1. De ontmanteling van de Nederlandse Antillen. En 2. Vanwege de verrechtste politiek in Nederland. Ja, en wat bedoel ik met is actueel? Want tot nu toe, ik weet dat professor Dr. René
niet René Rosalia, maar René Reumer, die bracht in begin jaren 70 bracht hij een heel belangrijk, verschillende publicaties bracht hij uit, Cultureel Mozaïek, onder andere. En daarin schreef hij, een Antilliaan in de beleving van de burgers van Nederlandse delen bestaat een Antilliaan niet. Iedereen is of Curaçaoenaar, of Bonaireaan, of Sint Maartenaar, enzovoorts. Je bent pas Antilliaan wanneer je in Nederland bent. Toen heen ben je Antillianen Oderend en Hollanda. Want je wilde tot een groep behoren. Iedereen heeft de neiging om tot een groep te gaan behoren. En ja, toen gebruikt, in Nederland bestond het begrip Antilliaan. En nu dat de Nederlandse Antillen niet meer bestaat, is de vraag, zit iedereen nu te zoeken van, er moet een nieuwe verzamelnaam komen voor de groep van medeburgers van de Nederlandse samenleving. Dus we zijn burgers van de Nederlandse samenleving. Ja? En we hebben een herkomstrelatie met of Curaçao, of Aruba, of Sint Maarten, of Bonaire, of Sint Eustatius, of Saba. Dus daar staan we nu. Dat is nu een dilemma waar we zitten. Ja, als we allemaal samen zijn, we hebben een zekere verbondenheid met elkaar, maar welke verzamelnaam gebruiken wij? Dit probleem is geen probleem voor de regering van Curaçao. Want die heeft het over Comunidad de Judico. Dit probleem is geen probleem voor eigenlijk Curaçao hier in Den Haag. Want het probleem is, want zij moeten zich richten op de Comunidad de Judico naar Hollanda. Dit probleem is geen probleem voor Sint Maartenhuis. Want zij richten zich tot de Sons of the Soil of Sint Maarten. Dit probleem is geen probleem voor Cras de Aruba. Want die richten zich op de Rubiano, Comunidad Rubiano naar Hollanda. Dit probleem speelt dan met name, is dat een probleem om deze groep op een hoopje te gooien voor de Nederlandse overheid, maar ook voor onszelf als wij allemaal samen willen komen. Hoe duiden wij de groep aan? Dat is eigenlijk een punt dat aan het spelen is. Nederland die grijpt dit probleem met beide handen op. PC Metabisa in deze discussie, let op, ogo y trampa. Want Nederland die gebruikt dit probleem. Politiek Nederland bedoel ik dan. En als ik het heb over politiek Nederland, dan zeg ik politiek Nederland wil ook van deze gelegenheid gebruik maken om het ongedeeld Nederlanderschap aan te tasten. Want dat is een verworvenheid van ons. We zijn Nederlander. We zijn ongedeeld Nederlander. We zijn geen tweede, er bestaat geen Caribisch Nederlander. Er bestaat geen Curaçao's Nederlander. Er bestaat geen Limburgs Nederlander. Er bestaat geen Capelle aan de IJsselse Nederlander. We zijn allemaal Nederlander. En we moeten voorkomen dat wij niet in de trampen gaan vallen om te accepteren dat men een onderscheid maakt tussen ons Nederlanderschap. En dat probeert men te doen. Ja, hoe probeert men dat te doen? Men probeert dat te doen in het spraakgebruik, door de keer kostumbra. Door te noemen van, je bent Caribisch Nederlander, je bent Caribisch Nederlander, je bent Caribisch Nederlander. En straks is het normaal van, hé, je hebt Nederlanders en je hebt Caribische Nederlanders. Dus met andere woorden, we moeten oppassen om ons verworven recht, dat onze verworven rechten worden aangetast. We moeten oppassen om dat men ons tweederangs Nederlanders gaat maken. Want als je eenmaal onderscheid maakt, en dat zie je al, het is al gebeurd, nietwaar? Dan zie je dat Bonaire is deel geworden van het Nederlandse staatsbestel, maar de mensen die op Bonaire wonen, en niet alleen die op Bonaire wonen, de mensen die van Bonaire woonachtig zijn, afkomstig zijn op Bonaire, die hebben andere rechten dan de Nederlanders die in Nederland wonen. Andere rechten dan de Nederlanders geboren in Nederland en die op Bonaire gaan wonen. Zo sluipt er een structurele en constitutionele discriminatie en onderscheid in. En daarom zeg ik, ogo, laten wij niet vallen in de trampa die politiek Nederland aan het uitzetten is. Zonder dat wij er erg in hebben en dat wij er ook aan mee gaan werken. Ongedeeld Nederlanderschap, dat is een verworven recht. Het is verankerd in artikel 2 van de Grondwet van Nederland.
Nietwaar? En daarin dat is het dat de verkrijging van het Nederlanderschap is uitgewerkt in de Rijkswet op het Nederlanderschap. Het feit dat dit een Rijkswet is, waarin geen onderscheid wordt gemaakt tussen de verschillende Antilliaanse, Arubaanse of Europese Nederlanders, maakt duidelijk dat er binnen het Koninkrijk der Nederlanden slechts één nationaliteit bestaat. In Nederland is men dus of je bent Nederlander of je bent vreemdeling. Dat is de situatie. En er is daartussenin, is er geen je bent een beetje Nederlander of bent geen beetje Nederlander. En dat moeten wij zo proberen te houden. Want anders is het einde zoek. Tweede punt is, dit is ook verankerd in het statuut artikel 3 lid 1. De constitutionele basis van het Nederlandse nationaliteitsrecht is in 1994 neergelegd in artikel 3 lid 1 van het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden. Het Nederlanderschap is daarmee uitdrukkelijk onder de koninkrijksaangelegenheden geschaard. In de officiële toelichting van het statuut wordt hierbij vermeld, uitdrukkelijk wordt hier van Nederlanderschap en niet van nationaliteit gesproken, ten einde te doen uitkomen dat voor de 3 rijksdelen toen, dus Nederland, Nederlandse Antillen en Suriname, te doen uitkomen voor de 3 rijksdelen de gezamenlijke en enige nationaliteit is het Nederlanderschap. Een eventuele regeling van het burgerschap is aan de landen overgelaten. Dus dat is eigenlijk ons verwoord recht dat men probeert aan te tasten. Wat is nu de verborgen agenda van Nederland? De verborgen agenda van politiek Nederland is dat men steeds geprobeerd heeft, en niet met de mond beleiden, maar dan heeft men gewoon elke keer als de gelegenheid zich voordoet, proberen ze eigenlijk dit ongedeelde Nederlanderschap te ondermijnen, om een uitweg te kunnen creëren, om een onderscheid te maken tussen zij en ons, wat Nederlanderschap betreft. Dus in feite wil men geen ongedeeld Nederlanderschap. Dus men wil gaan naar de situatie dat je had, net als bijvoorbeeld in de grondwetswijziging van 1910. Toen bestond er in Nederland een onderscheid tussen gewoon Nederlanderschap en een soort nationaliteit van tweede rang. Officieel in de wet was dat geregeld. En dat was met name voor de mensen van Indonesië. In 1910 werd naast het gewone Nederlanderschap een soort nationaliteit van tweede rang gecreëerd in de hoedanigheid van Nederlandse onderdaan, niet-Nederlander ingevoerd. De tweede rangs Nederlanderschap werd toebedeeld aan zij die in Nederlands-Indië zijn geboren, uit ouders aldaar gevestigd. Dit heb ik niet bedacht, dus gewoon heb ik gehaald uit een boek van professor Van Helsdingen. Maar dat was het en daar willen wij niet naartoe. Wij willen dezelfde rechten hebben. Wij willen ook, laten we eerlijk zijn, als je in Nederland meer faciliteiten hebt, meer toekomstperspectief hebt voor onze mensen, voor onze kinderen, dan moeten ze daarvan ook gebruik kunnen maken. Dan moeten zij daarvan ook kunnen profiteren. Verborgen agenda is een consistente lijn. Als je kijkt ik heb even aangewezen dat politiek Nederland wil dit niet. Die wil een onderscheid gaan maken en stelselmatig proberen ze dat te doen. Bijvoorbeeld, en niet nu. Dus je kijkt al reeds in 1982 bij de bekrachtiging van het 4e protocol van de EVRM, dat is een Europees verdrag voor de rechten van de mens. Maakte Nederland daarbij een expliciet voorbehoud dat Nederland en de Nederlandse Antillen als verschillende grondgebieden moeten worden beschouwd voor de toepassing van artikel 2 van dit protocol. Deze artikelen regelen immers het recht van iedere burger om zich vrijelijk te kunnen verplaatsen en verblijfplaatsen kiezen op het grondgebied van de staat. Dus Nederland heeft toen duidelijk de deur opengehouden om te kunnen komen voor de mensen van de Antillen met een toelatingsregeling. Zwart op wit hebben ze dat ook genoteerd. Ze hebben daar duidelijk gezegd van, ze willen de deur open houden om onderscheid te kunnen maken tussen de Nederlanders. Tweede mogelijkheid was in 1983, bij de grondwetswijziging in de Nederlandse grondwet in 1993, heeft politiek Nederland intentioneel het recht op toegang tot en verblijf in Nederland niet in de grondwet opgenomen, om de mogelijkheid van een toelatingsregeling voor Antillianen open te houden. Intentionele daad ook van Nederland om dat te gaan proberen. Men is blijven proberen.
Sindsdien heeft men verschillende moties geprobeerd. De motie Sterk in het jaar 2005 is men gekomen met de motie van Mirjam Sterk. En dat was eigenlijk de basis om te komen tot eigenlijk het beleid van minister Verdonk. En dat was ook de basis eigenlijk. En steeds minister Verdonk die verwees steeds naar de motie van Mirjam Sterk. Mirjam Sterk, dat is een juffrouw van de CDA die nog steeds in de CDA zit. En zij probeert steeds te propageren. Antillianen, daar moet je drempels op werpen. Daar moet een toelatingsregeling komen. Ze zijn iets anders. We weten, op dezelfde manier was ook de verwijsindex van de Antillianen van minister Verdonk. We weten dat minister Verdonk is zelfs met de wet gekomen om een toelatings- en uitzettingsregeling voor Antillianen te gaan creëren. We weten ook dat men is tot een voorstel gekomen, dus dat Antillianen te komen tot een inburgerling. Kijk, laten we eerlijk zijn, als onze mensen hier komen en ze moeten inburgeren, is altijd goed. Het helpt je met je integratie. Maar het moet niet zo zijn dat ze ons op één hoop gooien met alle andere vreemdelingen, want wij zijn geen vreemdelingen. Dus inburgeren is goed. Het is een faciliteit, dat moeten we stimuleren. Maar als je verplichtend gaat stellen, dan moet je op een andere manier dat gaan regelen. Maar Antillianen zijn geen vreemdelingen. Ja, de motie van Dijsselbloem is van de Partij van de Arbeid en Torenburg. Die kwamen ook met zo'n voorstel waarbij ze eigenlijk de sociale vormingsplicht en de leerplicht wilden gaan gebruiken. Eigenlijk om drempels opwerpen voor de Antillianen. Je hebt het beleidsvoornemen van minister Hirsch-Bellin om te komen tot het ongewenst verklaren van de Antillianen. Je hebt de motie Bosman vorig jaar in september, waarin ze nu zijn gekomen als een uitwerking van het gedoogakkoord van CDA, PVV. En die motie is ook aangenomen in de Kamer en die hanteert men nu om te komen tot een regeling. Om ook onderscheid te gaan maken tussen Antillianen. Dat is de motie Bosman van de VVD. Zo zijn er en binnen deze hele reeks van pogingen van Nederland om te proberen het ongedeeld Nederlanderschap aan te tasten, hebben ze dat ook, toen zij het voor het zeggen kregen over Bonaire, hebben zij ervoor gezorgd dat de Bonaireanen of de bewoners van de Bes-eilanden, die zijn een soort tweederangs burgers geworden van de Nederlandse staat. Bonaire, Saba en Sint-Eustatius, die zijn deel van het Nederlands staatsbestel. Ze zijn Nederland. Het koninkrijk bestaat nu uit Nederland, Curaçao, Aruba, Sint Maarten. Bonaire, Saba en Sint-Eustatius zijn zijn geen land apart, maar zijn deel van Nederland. Maar de rechten die ze daar hebben, in verschillende sociale voorzieningen enzovoorts, die zijn anders dan wij die hier in Nederland wonen. Ja, daar is al het eerste verschil is dat vastgelegd. En de Proposito Bonaireanen, in hun onderhandelingen waren ze zo zwak, ze zijn gewoon platgewalst door Nederland. Nu op dit moment, ja, Nante Jora Malay. Hoe zegt men in Nederland? Ze huilen Malay. Tranen met kuiten. Ja. Ik wil één ding zeggen voor jou. Ja. Ik waardeer wat je eigenlijk bezig bent. Vooral dat je met immuniteit voor al deze mensen om wakker te schudden. Dat hoe belangrijk die immuniteit is. Hè? Maar wat men vergeten is eigenlijk, want er zijn mensenrechten. Dus dingen altijd veranderen. Of je een Antilliaan bent of een Marokkaan bent, het maakt niet zoveel uit. Maar jij moet zorgen creatief te zijn hoe je in het leven zich verplaatsen. Of je moet integreren of weet ik veel allemaal. Het maakt niet zoveel uit. Maar ik respecteer wel van die bijdrage wat je hier geeft aan die mensen om te letten op je identiteit. Maar je moet zorgen dat je boven de identiteit moet zijn om het verder te kunnen bevorderen. Want anders ga je je energie op verkeerde manier gebruiken. Dus gebruik de energie om over misschien 200, 300, 500 jaar dat wij eigenlijk one nation zijn. Het hangt er vanaf. Dus, ik ben het helemaal eens met jou dat je eigenlijk voor de anderen hun identiteit laten zien hoe belangrijk het is. Maar voor de andere kant zeg ik wel van om verder in het leven te gaan, in ieder geval zorg dat jij boven je identiteit bent.
boven de Nederlandse cultuur, boven de Antilliaanse cultuur. Om je doel te kunnen bereiken. Daar gaat het om. En de mensenrechten zou je eigenlijk moeten verdedigen. Dus met andere woorden, je zegt, en dat ben ik met je eens, het gaat erom dat jij voor jezelf je beste toekomst moet werken. Je moet alle kansen grijpen die er zijn om het beste voor je eigen toekomst te maken. En om dat te bereiken, dan moet je sterk staan. Nietwaar? En dan moet je weten wat je krachten zijn en wat je zwakheden zijn. Nietwaar? En om dat te kunnen doen, om de kansen te kunnen grijpen, om te kunnen wonen, werken en recreëren in elke samenleving, moet je wel je eigen persoonlijkheid hebben en moet je die wel behouden. Ja, maar daarom ik zeg, die persoonlijkheid, daar ga je er boven doorheen. Daarmee kan je alles overstijgen. Juist, maar ik hoef niet per se een Antilliaan te voelen dat hij eigenlijk in de maatschappij moet functioneren. Nee, maar dat zegt hij ook niet. Hè? Begrijp je het? Dus ik hoef niet een Nederlander te zijn om te kunnen functioneren. Want tegenwoordig heb je paspoort, overal kan je met je paspoort gaan. Dus je hoeft niet per se daar te hebben. Nou, maar dadelijk ben je die paspoort kwijt. Dadelijk ben dit is het begin. Waarom moeten we bang zijn? Dat is... En als je paspoort kwijtraakt, wat ben ik dan eigenlijk dan? Als je paspoort... Dan ben ik toch iemand die toch overal toch komt. Nee. Maar dan is het visum toch? Dan heb je een visum. Mag ik je even adviseren om... Kijk, het zijn twee dingen, hè. In feite gaat het erom, het belangrijkste is, nietwaar, het leven, nietwaar, het kunnen leven in de samenleving. Dan moet je je gaan aanpassen aan de normen en waarden van Nederland, maar zonder jouw eigen zijn te gaan verloochenen. Als ik homoseksueel ben, ja, moet ik dan mijn homoseksueel zijn gaan verloochenen als ik woon in een Arabische samenleving? Vind je dat goed? Moet ik mijn eigen zijn gaan verloochenen? Vraag ik jou. Ja? Daarom zegt de mensenrechten zou je eigenlijk moeten... Nee, maar dat is je eigen zijn. Ja, maar dat is mensenrechten al, hè? Dus mensenrechten, het telt alles. Dus mensen moeten respecteren wat je bent. Dat is mensenrechten op internationale basis. En als ik mijn eigen zijn niet respecteer, als ik mijn eigen zijn verloochen, als ik mijn eigen zijn laat verwateren in een vorm van assimilatie, ja, is dat wat je bedoelt? Nee. Daarom ik zeg van die mensenrechten, het woord internationaal mensenrechten, dat geldt allemaal daarin. Dat zijn al die regels die daarin staan, hoe je eigenlijk een mens moet respecteren. Dus ik hoef niet zo dingen voor bang voor te zijn. Kijk, als Arabische landen dat niet respecteren. Filosofisch. Dus met andere woorden, het is duidelijk dat eigenlijk politiek Nederland voert een heel bewuste politiek en strategie en stap voor stap, om ons zo ver te brengen, dat er een onderscheid wordt gemaakt en dat uiteindelijk terechtkomt dat wij onze verworven rechten niet meer kunnen consolideren. Het volgende doel wat men zich nu gesteld heeft, is om gebruik te maken van het gewoonterecht, om gebruik te maken van het spraakgebruik, om onderscheid te maken en om door te stimuleren, te propageren en gebruik van de naam van, van Caribisch Nederlanderschap. Dus, ja, van de Caribische Nederlander. Dat is eigenlijk het punt waar we nu op eindigen. Dat is eigenlijk het volgende doel van politiek Nederlander. Je begint nu, als wij allemaal onszelf gaan noemen Caribisch Nederlander, dan is het gewoonte van, je hebt Nederlanders en je hebt Caribische Nederlanders. Maar waarom heeft men het niet over Kapelse Nederlanders? Waarom heeft men het niet over Limburgse Nederlanders? Waarom heeft men het over Hagenezen, over Rotterdammers? Ja? En daarnaast Nederlander. Zo ook denk ik, is het goed dat wanneer wij een Nederlander zijn, dat je bent Nederlander, maar als het zo voorkomt, dan willen de Curaçaoenaars zich ook geïdentificeerd worden als zijn de Curaçaoenaars. Dan willen de Arubanen ook horen dat het gaat over de Arubanen. En wat je ook krijgt is dat er is een ontwikkeling door de verrechtsing
en door eigenlijk het politiek klimaat in Nederland, dat als je leest in de krant, Antilliaanse vrouwen gaan in Engeland om een schijnhuwelijk, om te trouwen. En dan praat je met een groep Senatenaren. Nee, dat zijn jullie Kosovo, het zijn geen Senatenaren. Ja? Of Arubiaan zeggen, nee, no. De criminelen naar de jullie Kosovo is geen dingers. Dus daarom, dat is eigenlijk het punt ook, dat je zegt, iedereen wil eigen identificeren met het land van zijn herkomst. En dat is het gevaar, dat in deze hele reeks van wat Nederland aan het proberen is, om een onderscheid te gaan maken tussen de mensen die van die kant komen, die toevallig ook een kleurtje hebben, die anders zijn dan de mensen van hier, om een onderscheid te maken tussen die mensen vandaar en de Nederlanders van deze kant. En in dat verband wil Raymond nu komen met enkele voorstellen. Mag ik dat nog gaan? Ja, die wordt even een vraag. Ja. Zou je, wat je zegt in het staatsbestel van Nederland, Bonaire, Saba, Sint-Eustatius zijn na de onderhandelingen in een tweederangs positie gekomen. Zou je dat nog wat meer kunnen uitleggen? Ja, dus om te beginnen. Ze zijn in een tweederangs positie gekomen. Als je kijkt dus dat als je hier, heel concreet, je krijgt een uitkering van de WHO, daar krijg je een ander soort uitkering. Je krijgt een ziektekostenverzekering van hier, daar krijg je een ander soort ziektekostenverzekering. Je bent in de bijstand, daar krijg je een ander soort bijstand. Nietwaar? Zo zijn er heleboel, alles wordt eigenlijk anders aangepakt. Maar minder goed dan hier. Minder goed. Heel erg veel minder goed. Daar hebben we Ruim. Bijvoorbeeld, laatst waren er verkiezingen voor de Provinciale Staten. Bonaire, dus de Bes-eilanden, hebben geen invloed op het aanwijzen van mensen in de Eerste Kamer. Ja, maar dat had wel te maken met de staatrechtelijke situatie wat heel scheef was gegaan vanwege dat de eilandsraad vergeleken is eigenlijk met de gemeenteraad in Nederland. Maar het gevolg is wel dat de BES-mensen geen invloed hebben op aanstelling in de Eerste Kamer. Dus hoe het gegaan is één, maar het gevolg is wel, ze zijn wat dat betreft tweederangs. Of althans, ze hebben andere rechten. Maar het is wel de intentie geweest. Is dus niet mogelijk, omdat die laag zich eigenlijk niet in de bestverhouding De situatie, het is niet over de eilandsraad. De construct die men gekozen heeft, is een construct die eigenlijk, men zegt het is een soort gemeente, maar dan ook weer niet een soort gemeente, maar het is een openbaar lichaam. Dus eigenlijk Bonaire is net als je hebt een waterschap, of zoiets, of een ZBO, nietwaar? Dus dat hebben ze gecreëerd. Dat hebben zij gecreëerd. Was het niet zo met Flevoland, dat Flevoland ook destijds een openbaar lichaam was, en dat die mensen daar ook niet konden stemmen voor dit soort dingen? Dus zelfs in dit grondgebied is het ooit inderdaad bij verkiezingen zo gegaan. Dus, en dat wil niet zeggen dat zij dat, ja, dus ik ga er niet van uit dat expres zo is geweest. 10-10-10 is niet zo heel lang geleden. Ik weet niet hoe het zit met de regelingen qua wettelijke procedures en hoe snel die wetten allemaal gewijzigd kunnen worden. Maar wat ik wel weet dat het ooit ook zo was met Flevoland. Dus dat mogen we ook niet vergeten. Als de mensen van Flevoland zich daarbij hebben laten zitten en er waren andere dingen, dan was het zo gebleven. In deze onderhandelingen weet ik, en tot vandaag van de dag, Bonaire krijgt binnenkort een nieuw bestuurscollege. Ja, daarin zit eigenlijk de heer Michiels Bijkerk. Een van zijn punten, belangrijkste punt waarom hij gewonnen heeft ook, is omdat hij accentueert van wij hebben eigenlijk gekozen om te integreren in Nederland. En wat we gekregen hebben, dat is dat niet. Dus dat is de situatie. Ja, maar ik denk wel dat wij rekening mee moeten houden dat het best wel complex is om Bonaire meteen een gemeente van Nederland
een proces. Dat werd afgesproken. Ja, en ik denk niet dat we moeten gaan polariseren, Harry. Ik vind het hartstikke goed wat je allemaal hier naar voren brengt. Maar ik vind dat wij moeten proberen samen te werken met Nederlanders. En niet zeggen van, oh pas op, trampen, val, wantrouwen. Ik vind juist dat we moeten proberen vertrouwen te krijgen in elkaar. Dus de gemeenschap, maar hoe dan ook, ik ben trots dat ik Curaçaonaar ben. Maar ik ben ook Nederlander. Ja? En als mijn kinderen tegen mij zeggen, mama, je lijkt wel een Makamba. Dan zeg ik, Miu, Mita Makamba. Ik ben Nederlander. Ik heb een Nederlandse paspoort. Daar ben ik trots op. En het is gewoon een verrijking dat ik daarbij ook Curaçaonaar ben. Maar ik vind niet dat wij wantrouwen moeten gaan genereren. We moeten juist proberen om samen te werken met de Nederlandse politiek. Mag ik daarop reageren? Mag ik iets zeggen? We zitten even denk ik graag. Mag ik iets zeggen? Heeft het te maken... Ja, met even op Claire. Mag het even wat luiden? Nou, ik wil even zeggen dat ik ben lid van TOPA en juist wat Claire zegt, je moet vertrouwen hebben. Daarvan heb ik gemerkt dat als er vertrouwen wordt uitgesproken in een beleidsambtenaar, de beleidsambtenaar na een half jaar verdwenen is. Komt een nieuwe beleidsambtenaar, oh god, ik moet de Antillianen doen. Er wordt vertrouwen uitgesproken, beleidsambtenaar is weg. Met andere woorden, ik vroeg een keer de vorige gevolmachtigd minister, hoeveel ambtenaren heb je nu gehad bij die onderhandelingen met BES-eilanden? Hij zegt, ik krijg altijd andere Nederlanders. Nu heb ik voor 2 jaar op financiën dezelfde. Met andere woorden, mijn ervaring als Nederlander is dat ik te veel onverschilligheid zie. Juist ten opzichte van de Antillianen. Daar kom je niet gelijk achter. Dat is een proces. Maar ik zie onverschilligheid. Ik zie geen interesse om moeilijke problematiek te begrijpen. Toch ben ik het met je eens, Claire, dat je met vertrouwen win je meer dan met wantrouwen. Absoluut. Maar ik wil wel, dat zeg ik als Makamba, kijken heel kritisch met wie je te maken hebt van de Nederlandse kant. Want de ene Nederlander is de andere niet, net zoals op het gebied van Antillianen. Even Melvin en dan Ruben en dan ga ik verder met, ik wil eerst voordat je dat wat zegt Melvin, ik denk niet dat Henry enig moment gezegd heeft dat wij dat niet moeten doen. De boodschap naar ons toe is: laat jou niet in een hoek drukken en jou een tweederangs burger te maken. Ik denk dat dat de boodschap is. Ik denk dat ik sta hier, in een van mijn colleges begin ik ermee, ik ben Antilliaan. Ik ben Judy Curaçao. Ik ben een jongen van het Caribisch gebied. Ik ben een CARICOM product. Ik ben Nederlander. Ik ben Europeaan. Ik heb een Europees paspoort. En ik ben wereldburger. Dat zijn allemaal dingen waar ik persoonlijk heel erg trots op ben. En niemand van mij af kan pakken. Niemand kan dat doen. Dus de boodschap is niet dat wij ons moeten kapselen en niet gaan meewerken met de Nederlanders. Absoluut niet. Dat is niet de boodschap die Henry geeft. De boodschap die gegeven wordt is: laat jou niet behandelen of in een hoek drukken, jou een bepaalde benaming te geven en daardoor straks in een tweederangs burgerschap terechtkomt. Melvin. Heel even kort, Melvin en Ruben. Ik wil even heel goed duidelijk eerst zeggen dat ik Antilliaan Curaçao's bloed heb. Ik ben trots op Curaçao, ik heb Curaçao gewoond. Ik heb een familie daar meegemaakt in Curaçao en die zal ik nooit verloochenen. Alleen ik vind dat de Antilliaan, Curaçaonaar, die heeft ook een tramp voor zichzelf. Dat zeg je vaak meer. En die trampen zitten erin dat op een of andere manier kunnen ze niet accepteren dat ze Nederlanders zijn. Dat wil zeggen, we moeten nu een strijd gaan leveren. Als ik bijvoorbeeld kijk naar het CBS. Ik heb hier een onderzoek van het CBS. 60% van wat Antilliaan wordt genoemd, heeft in ieder geval één Nederlandse blanke ouder.
Dat betekent dus dat we dit strijd die we willen gaan strijden, moeten we niet alleen op statuten, maar die moeten we ook op mensenrechten, op het racismebeleid. Want stel bijvoorbeeld iemand is in Nederland geboren, heeft een Antilliaanse vader tussen aanhalingstekens, kan het onmogelijk het kind aangeduid worden zonder meer als zijnde Antilliaan. Niet dat er iets mis is met een Antilliaan, maar het gaat erom wat je in feite zegt tegen dat kind is, jij bent niet Nederlands genoeg. En dat tolereren we al decennia lang. En als we het gevecht alleen maar gaan voeren over zijn statuut, dan gaan we dat verliezen. We moeten het gewoon op het racisme gooien, want het is racisme. En wij moeten zeggen van, ik ben Curaçao en ik ben Antilliaan, maar ik ben wel een Nederlander. En zo presenteer ik me ook altijd als zijnde een Nederlander, maar ik verloochen nooit mijn papiermens, ik verloochen niet als ik met donkere vrienden ben of noem maar op. Dus ik vind dat we, het gevecht moeten we anders gaan leveren. We moeten meer, die terminologie moeten we gaan aanpakken, want als we die termen aanpakken, dan hebben ze geen fundering meer. Want dan kunnen zij niet meer definiëren wat een Antilliaan of een Curaçaoenaar is. Maar dat wordt duidelijk, ik denk dat ook de bedoeling is om af te stappen van het begrip Antilliaan. Nee, maar wat ik nog verder naartoe wil, want stel ze gaan naar de definitie Curaçaoenaar. Ja? Volgens het CBS is een Curaçaoenaar, stel ik krijg een kind met een blanke vrouw, stel, een Nederlandse moeder, die is hier geboren, is nog nooit in Curaçao geweest, praat geen papiermens, heeft nooit voentje gegeten, maar is volgens het CBS, en dat is 60% van de Antillianen, heeft een blanke ouder. Hoe kunnen we in godsnaam tolereren dat onze kinderen, onze achterkleinkinderen, in een hoek worden gedouwd samen met Marokkanen, met alle respect, of met een Afghaan? Dan denk ik dat de boodschap die Henry net gegeven Komt overeen. niet goed overgekomen is. Nee, ik ben het helemaal met hem eens. Okay. Alleen ik probeer te zeggen dat wij zelf ook moeten leren dat je Antilliaan bent, niet uitsluit dat je ook Nederlander bent. Mag ik het dan zo zien dat het deel is van het proces waar we aan moeten werken? Dat is wel zo, want het is voortschrijdend inzicht. Okay. Dan denk ik dat het een proces is waar we aan moeten werken, maar dan gelijktijdig ook moeten vermijden dat anderen ons in een hoek gaan drukken. Dat ben ik helemaal met je eens. Dus dat zeg ik, wij moeten proactiever, dat is eigenlijk mijn stelling, dat zegt hij goed, wij moeten zelf proactiever die termen bestrijden. Okay, want als we die term bestrijden, en dat komt overeen met wat hij zegt, dan hebben zij geen fundering meer. Ja, dan denk ik dat we op dezelfde... Ja, niet op dezelfde alleen de strategie denk ik is te veel nog statuut dit. Nee, statuut racisme. Nou, ik denk we moeten kijken welke middelen we op dit moment hebben. Ja. En die moeten we gebruiken als onze tools. Wij zijn geen vreemdelingen, want we hebben Nederlandse nationaliteit. Oké, dan heb je dus allochtonen en autochtonen. Ik ben geen autochtoon. Ik bedoel, kijk naar mij. Nee. Wacht even, laat me eventjes. Kijk naar mij, kijk naar Willem. Mag de heer Vrienden aanspreken? Wij zijn anders. Ik lijk niet op Willem en Willem lijkt niet op mij. Ik heb het recht om anders te zijn dan Willem en Willem heeft het recht om anders. In de spraak zeggen wij dan, Willem is Nederlander en dan bedoelen wij eigenlijk mee, Willem is autochtoon. 60%. Wacht even jongeman, laat me eventjes uitpraten. Willem is Nederlander, Willem is allochtoon. Dat zegt eventjes niks van zijn nationaliteit. En ik ben autochtoon, Antilliaan. Dat zegt niks van mijn nationaliteit. Want we hebben Marokkanen, die hebben de Nederlandse nationaliteit. We hebben Turkers, hebben niet. Dus dat zegt eventjes niks van nationaliteit. En in deze discussie wat we nu hebben, gaat het over nationaliteit. Nou, ik heb de Nederlandse nationaliteit. Mag ik? Ja, ik ga eventjes afmaken. Ik heb de Nederlandse nationaliteit. Dat staat niet ter discussie. Het staat niet ter discussie dat ik de Nederlandse nationaliteit heb. Maar ik wil ook wel het recht hebben om Antilliaan te zijn. Of Curaçaoenaar. Of voor mijn part, ik wil het recht hebben om allochtoon te zijn. En niemand zou mij dat recht kunnen ontnemen door mij mijn nationaliteit te ontnemen. Want dat is wat we niet willen. We willen niet anders zijn. Ik wil niet een andere nationaliteit hebben dan Willem. En voor de duidelijkheid, mensen gebruiken Willem als voorbeeld. Jullie zien hem, hij is een Makamba, hij zegt het ook. En Willem en ik zitten in hetzelfde bestuur. Daarom kan ik hem als voorbeeld nemen. En het verwijt hem niks natuurlijk. Wat zei je? Dus het pleidooi is niet zozeer van, ik wil niet. Het gaat erom van nationaliteit, mensen. Mijn nationaliteit en jullie nationaliteit staat niet ter discussie. Maar ik wil wel mijn etniciteit willen behouden. Identiteit willen behouden. En
Voor mij is dat dan Antilliaan zijn, of Curaçaoenaar zijn, of Harry heeft gezegd wat zijn, zo net wat zijn identiteit was. Maar daar gaat het om. Ik ben met alle respect, ik ben het niet met je eens. En dan wil ik even gaan aanvullen om te zeggen, je begint zelf altijd te zeggen van autochtoon, allochtoon. Dan begin je zelf met het onderscheid weer te maken tussen die verschillende Nederlanders. Een Amerikaan die uit New York komt, een Amerikaan die uit Los Angeles komt, zijn ook in 2 verschillende staten, wat ook in een federatie samengebracht is tot 1 nationaliteit. Noemt zichzelf ook geen autochtoon omdat hij uit Los Angeles of uit Amerika komt. En dat breed idem dito, maar toch hebben ze hun eigen specifieke kenmerken. Dat hoeft niet te betekenen dat dat meteen gekoppeld moet worden aan autochtoon, allochtoon. Of zijn andere kleuren of wat dan ook. En wat ik dus heb gemerkt, en dan wil ik even aanvullen wat mijn collega naast me hier zegt. Als je op Curaçao gaat kijken, hoe vaak heb ik niet bij mijn eigen familie gehoord, want ik heb dezelfde situatie als hen. Ik ben afkomstig van een Nederlandse vader en een Antilliaanse moeder van Curaçao. Dat mijn eigen familie zegt van, ik ben geen Nederlander, ik ben een Curaçaoenaar of ik ben een Antilliaan. Als je zelf dat onderscheid gaat maken, dan creëer je zelf al die positie waardoor je jezelf in een hoek gaat drijven. En dat is precies wat ik probeer aan te geven. Ook de term Caribische Nederlander. Ik ga het eerlijk zeggen, die term heb ik pas gehoord hier binnen de Antilliaanse gemeenschap. Ik had nog nooit van een Caribische Nederlander gehoord voordat ik hier binnen een aantal organisaties terechtkom. Dus ik denk bij mezelf van, wie is nu bezig met zichzelf in een bepaalde hoek te drukken? Wij moeten preventeren dat we niet in een bepaalde hoek worden gedrukt, door in ieder geval zelf ons niet bepaalde dingen aan te meten. Maar we moeten wel gewoon blijven zorgen dat we zelf de bal ook bij ons neerleggen en zeggen van goed, wat gaan wij eerst vanuit onze eigen positie doen om te zorgen dat we hier tegenaan gaan. En daarom vind ik het initiatief oneindelijk van ook het CBS, want het is inderdaad belachelijk dat ik word gezien als een allochtoon, terwijl mijn moeder uit het Koninkrijk komt, mijn vader is hier op het Nederlandse grondgebied geboren in Europa. En vervolgens word ik als een allochtoon gezien, omdat een van mijn ouders volgens de statistieken dus in het niet-westerse deel van Nederland is geboren. En daar begint het al mee. En als we daar zelf niet tegen gaan vechten en zelf proberen dat Nederlanderschap gewoon op te eisen en zorgen dat je elke keer, wanneer er dit soort situaties ontstaan, wat meneer net heeft gepresenteerd, dat we daar blijven vechten bij het Europees Hof voor de Rechten van de Mens, bij de Raad van State, en dat is dus ook gebeurd met het stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen, of sorry, voor de Europese verkiezingen op Aruba doen destijds, dat we dan als we daarvoor blijven vechten, dat we vanzelf uiteindelijk wel tot een punt komen dat er gewoon geen discussie meer mogelijk is. Mag ik even, ik raad het ieder aan om de petitie goed te lezen. Want ik denk, wat jij net zegt Alex, is niet veel anders wat Henry net gezegd heeft. We zijn het ook met hem eens. Hij zegt niet dat wij geen Nederlander moeten zijn. Integendeel zegt hij, we moeten vermijden dat anderen ons op een stapel gooien. Kijk, ik heb een Nederlandse nationaliteit. Maar ik ben een Curaçaoenaar. Die Fries doet toch hetzelfde? Die Limburger doet toch hetzelfde? Maar die praat niet over staatsburgerschap of wat dan ook. Die praat gewoon, ik ben een Nederlander. Daar begint het al mee. En dat begint, als we onszelf al met dit soort dingen gaan aanmeten, dan hebben we dan op een gegeven moment zelf ons toch in het verdomme hoekje laten drukken. Ik denk, wij hebben het recht ons Curaçaoenaar te noemen. Of hebben we dat niet? Dat moet je dat niet zeggen. Oké, maar dat is wat hij ook zegt. Fries noemt zich ook een Fries, maar die noemt zichzelf ook gewoon een Nederlander. Maar dat doen wij, maar dat zegt hij toch ook? Nee, maar wij doen dat. Maar op Curaçao zijn er genoeg mensen die dat niet roepen. Daarom zeg ik, we praten op dit moment over de mensen van de 6 eilanden die hier zitten. Deze petitie, die gaat ook, zoals ik vanmorgen zei, die gaat ook naar de overheden van al de andere landen in het Koninkrijk. En naar de kabinetten en naar Den Haag. De ministeries krijgen dit ook in hun handen. Ik ben volgende week op Curaçao en Aruba en ik zal dit persoonlijk overhandigen aan de minister-president van Curaçao en die van Aruba. Ruben, 30 seconden. Nee? Oké. Mensen, de petitie die jullie hebben ontvangen, hebben een tweetal kleine typo's erin. Op pagina 2, de allerlaatste zin, die eindigt met onderscheidend. Het moet zijn onderscheidende benaming. Onderscheidende benaming. En op pagina 3, bij punt 1 onder verzoekt. Dat begint met om niet in de valstrik van de verborgen agenda van Politiek Nederland te stappen door in het spraakgebruik de onderscheidende verzamelnaam van Caribische Nederlander te gebruiken, nog te bevorderen. Dus die niet staat daar te veel.
Laatste niet moeten, want niet valselijk betekent dat je wel in moet laten lopen. Naar aanleiding van de presentatie van Henry, en om terug te komen op de hele petitie die wij vanmiddag hier behandelen, ga ik naar, dat is de MAP, Movimento Antillano Urbano para Promover Participación, concludeert dat het noodzakelijk is, en dat spreekt haar zorgen uit, voor de zoveelste poging van Nederland om aantasting van het ongedeelde Nederlanderschap. Daar wil ik een kleine anekdote bij vertellen. In 2006, als ik me niet vergis, was mevrouw Rita Verdonk op bezoek bij Hare Majesteit Koningin Beatrix. Toen maakte zij de fout om te praten over Caribische Nederlanders. Toen heeft koningin Beatrix mevrouw Verdonk gecorrigeerd door te zeggen: ik dacht dat we toch maar 1 Nederlander in het koninkrijk hebben. Het is 1 Nederlander die wij kennen, niet 2. Wat Henry net zei, dat het Antilliaan zei, toen ik in 1970 in Nederland kon studeren, was ik Jugoslau en mijn neven van Bonaire, of van Aruba, waren Rubiano. En toen kwam ik in Nederland, toen was ik ineens Antilliaan. Ik wist niet dat ik Antilliaan was. Curaçao was Nederlands Antilliaan, ik wist niet dat ik Antilliaan was. Kijk, de boodschap die wij hier mee willen geven, is dat wij politiek Nederland geen handvatten moeten geven om onderscheid te maken wat politici op dit moment al doen, door te praten over echte en niet echte Nederlanders. Om te praten over oude en nieuwe Nederlanders. De meeste van ons vanaf 1634 zijn geboren onder de Nederlandse vlag. Men gooit ons vaak op een stapeltje van niet-westerse immigranten. Nou, ik weet niet als jullie weten, maar de 0 meridiaan loopt over Greenwich. En Nederland ligt ten oosten van die scheidingslijn. Wij liggen ten westen. Wij zijn het westelijke land. Wij liggen westen van, hoe kan je mij niet-westers immigrant noemen? Dus als wij teruggaan naar de verzoeken die wij hebben, de punten 1 tot en met 5. Ik wil dat u even, ik geef u 2 minuten de tijd. Leest u die 5 punten heel nauwkeurig. Want ik ga u wat belangrijks vragen. En OV als u geen antwoord hebt. Maar mag ik iets vragen? Nee, eerst lezen. Ik heb het al gelezen. Laat de andere even lezen. Kom op. Uw 2 minuten zijn om. Karin, wat voor klok gebruik jij? Claire, je wilde wat vragen. Wat is de aanleiding?
aanleiding is de bezorgdheid die er leeft, die wij proeven in politiek Nederland. Het Rijkswet personenverkeer staat weer op het programma. En het moment van de Kamer. Dat betekent Tweede Kamer. Dat betekent, als we bepaalde dingen gaan doordrukken, moeten wij onze gemeenschap... Dus er is al een wetsvoorstel? Het concept ligt al een jaar klaar. Ja, en wie heeft die wetsvoorstel geschreven? Het komt uit de dag van Heers Ballin. Tenminste niet de minister, maar zijn ambtenaar. Die is sinds vorig jaar aan alle beraden gestuurd. Ik wil het nog best een keer toesturen. Rijkswet personenverkeer. Personenverkeer. En daarin wordt er... Gesproken over het onderscheid. Ja, absoluut. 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 Dat is de aanleiding. Dat is een van de aanleidingen waar we moeten vermijden dat wij op één hoop gegooid worden. Als wij ons niet beginnen te verdedigen, wordt er morgen een tweede soort paspoort waarin wel Nederlander staat, maar heeft een andere kleur. Dat zou ik niet durven zeggen, klaar. Elk land... Kijk, wat ik vind hiervan, is dus dat je eigenlijk bezig bent slapen om wakker te maken. Nee, het concept ligt al klaar. Wij maken ze niet wakker. Dit is naar aanleiding, ik zou jou aanraden dat concept te lezen. Dit is gelezen door deskundige hoogleraren van universiteiten die al naar gekeken hebben en ons gewezen hebben op wat Henry net zei, die verborgen agenda. Dit is er al. We maken ze niet wakker. Wat wij doen, wij zijn aan het slapen nu. Nee, want ze, kijk, al springen ze omhoog en omlaag, ze kunnen mijn paspoort niet van me afwachten. Van je kinderen wel. Van jouw kinderen wel. En van jouw familie op Curaçao wel. Kinderen ook niet. Jawel. Claire, ik zou het niet hardop zeggen. De discussie van de professor die staat op ons tv. Ja, er is professor Leonard Besseling. Die heeft bij een van de beradenbijeenkomsten in Zoetermeer was hij de keynote speaker. En ik raad u aan te gaan kijken op NOS TV. www.nosteve.com. Antomita cobrabo después, sticker. O sea, tu propaganda por nada. Hij staat op www.nostv.com. Dan ga je naar video's en dan zoek je Besseling of Paap Zoetermeer. En daarin is de hele presentatie van professor Leonard Besseling. Iemand die altijd voor ons klaarstaat voor adviezen. En dat is een van de weinige, zo niet de enige hoogleraar die het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden behandelt met zijn studenten. Want het statuut is niet een aangelegenheid van de eilanden en Suriname toen de tijd. Het is een aangelegenheid van het Koninkrijk der Nederlanden. Punt 1. Om niet in de valstrik van een verborgen agenda van politiek Nederland te stappen door het spraakgebruik de onderscheidende verzamelnaam van Caribische Nederlanders te gebruiken nog te bevorderen. Bent u daarmee eens? Voorzitter, ik heb daar een beetje moeite mee. Mag ik vragen wie het er eens zijn, en dan kom ik op terug wie er niet mee eens is. Mag ik zien wie het met artikel 1 eens is? Ik wil graag even verzoeken tot een aanpassing, mag dat? Mag ik eerst even kijken? Ik ga nu stemmen. Nee, ik ga niet stemmen. Ik vraag het met handen zien. Wie met artikel 1 eens is. Oké. Wat wil je aanpassen, Alex? Ik zou daarvan willen maken van een aantal politieke partijen in Nederland. Want politiek Nederland is weer iedereen over één kam scheren. En er zullen ook politici en partijen zijn die daar niet bij horen. Dus ik zou graag willen dat dat toch wel nader benoemd wordt. Mag ik daarop reageren? Alex, als je niet weet hoe het werkt, hoe het in elkaar zit, dan heb je gelijk. Maar ik ben er nu achter, sinds niet al te lange tijd, dat er maar één politica is in de Tweede Kamer, die weet hoe het in elkaar zit en de rest
is onverschillig naar de Antilliaanse En problematiek. dat is Cynthia Ortega Martijn. Juist. Want ik ben zelf lid van de Partij van de Arbeid, maar ik schaam me voor de Kamerleden Martijn van Dam en Pierre Renier Heijnen Verheyen. voor hun ongeïnteresseerdheid. Want ja, dat komt niet meer in de media. Er zijn te weinig moorden. Ja, als het daarom gaat. Maar dat is werkelijk hun houding. En Raymond was getuige daarvan. Dus politiek Nederland, nou er is er maar één van de ChristenUnie. En de rest Weet het niet. weet het niet en doet niks. En doet maar net of ze doen alsof. Het spijt me dat Ja, ik het zeg, maar goed, dan staat hier de valstrik van de verborgen agenda. Dan denk ik van goed, dan is er dus een verschil tussen een valstrik en er is een verschil tussen de onwetendheid of de ongeïnteresseerdheid. En dan moet dat nader benoemd worden, want anders ga je op een gegeven moment zelf stigmatiseren. Dat vind ik een foute zaak. Ik vind dat je daar helder in moet zijn in je standpunten, dat je op een gegeven moment niet de kans moet creëren. Nou, ik denk, Alex, mag ik daarop reageren? Persoonlijk ben ik het niet mee eens. Want op het moment als ik ga noemen bepaalde politieke partijen, dan moet ik het gaan benoemen. Nee, maar goed, dan zeg je de valstrik en of de ongeïnteresseerdheid. Dan heb je het allebei benoemd. Wie vindt dat we dat moeten veranderen? Ik vind, nogmaals, ik vind niet dat we moeten polariseren. Dus verborgen agenda, dat klinkt alweer beschuldigend, dat klinkt alweer stigmatiserend. Dus ik ben wel eens met hem. Oké, dat er zijn twee. Wie wil nog meer? Als we nou veranderen, zeg maar, om niet mee te gaan met politiek Nederland, dan haal je die valstrik eruit, die verborgen agenda haal je er ook uit, maar inderdaad meegaan met de stroming, de beweging die nu plaatsvindt in politiek Nederland. Want dat is het. Ik vind niet dat wij politiek correct moeten zijn. Want om partij te gaan noemen, ja, dat gaat te direct worden. Ik ga met de cirkels zijn namelijk aangegeven en dan blijf je neutraal daarin. Wil je dat nog eens een keer formuleren? Oké, goed. Om niet mee te Kan gaan. iemand dat opschrijven terwijl ze dat zegt? Om niet mee te gaan met de beweging van politiek Nederland. Door in het spraakgebruik de onderscheidende verzamelnaam van Caribisch Nederlander te gebruiken. Kijk hoor, om niet mee te gaan. Ja, klopt het? Ja, de raad is dan hetzelfde. Om niet mee te gaan met de stroming van politiek Nederland. Door in het spraakgebruik de onderscheidende verzamelnaam van Caribisch Nederlander te gebruiken. We hebben net gevraagd wie was het eens met Alex en dat waren twee mensen. Dus dan is het... Stromen van politiek Nederland. Stromen. Raymond, mag ik even iets zeggen? Mensen, wij kunnen nu formuleringen gaan zoeken, maar het komt erop neer dat wij willen voorkomen dat politiek Nederland zo ver komt dat wij dan een tweederangsburger worden. Dus vind ik het perfect wat daar staat. Wij moeten voorkomen dat politiek Nederland ons bestempelt tot... Dat staat daar. Dus het is perfect. Ik denk dat wij mag ik, Alex, mag ik even? Om niet mee te gaan met de stroming van de verborgen kamer van politiek. Geen. Lees jij het even voor? Om niet mee te gaan met de stroming van politiek Nederland. Door in het spraakgebruik de onderscheidende verzameling van Caribisch Nederlander te gebruiken, nog te bevorderen. Ja. Wie kan er daarmee leven? Ik. Wie kan er daarmee leven? En die andere ook. Oké, dan is het bij deze aangepast. Ja, Er werd gevraagd om een verzachting. nee. Er werd juist gezegd, waarom moeten wij nou politiek correct zijn? Cadeaupapier. Precies. Normaal word je al niet gehoord en dan ga je nog helemaal verzachten. Nee, precies. Nee. Ik ben het nog Daar niet. zijn ze meesters in. Mag ik even, Ja. meneer Hunter? Meneer... Tijdens de voorlichting is het goed om de inhoud in te gaan en niet te reageren zeg maar, op het woorden, zeg maar.
Dan heb je meer tijd, straks maakt u ruimte voor deze discussie. En dan komen we verder. Dat is goed. Alex? Ik wil nogmaals benoemen dat als je het gaat benoemen onder het verborgen agenda van politiek Nederland, dat je elke politicus in Nederland nu gaat bestempelen dat hij een verborgen agenda heeft, of dat elke politieke partij een verborgen agenda heeft. Ik vind dat je het verduidelijken moet maken wat je wil zeggen, en dat mag misschien best wel wat harder, maar het moet niet zo zijn dat je iedere politieke partij, dan wel politicus, onder dezelfde noemer gaat roepen van dat het een verborgen agenda is. Daar ga je zelf mee uiteindelijk alleen maar de das aan doen, want je gaat iets lopen roepen, wat een ander straks kan zeggen, ja maar we hebben helemaal geen verborgen agenda, dus het is niet waar. Dat is het. Laat ze ons gerust. En dan zeggen wij op ons beurt, wij willen alleen maar het probleem benoemen. Ja. Dat zeggen hun ook altijd. Oké, mensen, vanwege de tijd lijkt het dat we even verder gaan. Punt 2. Om te bevorderen dat alle medewerking daartoe te verlenen dat elke Nederlander met de afkomstrelatie van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba zijn ware volksidentiteit erkent en herkent voelt bij het aanduiden van zijn groep. Bij de correctie? Ja. Herkent met een D en herkent met een D. Dat kwam van onze witte broeder hier. Heeft die witte broeder dat gedaan? Het is toekomstige tijd hoor. Het is een T. Nee. Maar laten we niet over gaan praten. Ja, dat wordt allemaal... Wie kan daarmee leven? Ik wil die 5 punten hebben. Het is met een T. Ja, oké. Punt. Het is met een T, ja. Het is tegenwoordig een tijd. Ja. Ja. We gaan kijken wie dadelijk meer biedt voor de T en de B. Ik wil geen T, ik wil straks whisky hebben. 3. Om in navolging van het in punt 2 genoemde uitgangspunt, in de gevallen dat er verwezen moet worden naar een groep bestaande uit Nederlandse burgers met een afkomstrelatie van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba, consequent te spreken van de gemeenschap van Curaçaoenaren, Arubanen, Sint Maartenaren, Bonaireanen, Stasianen en Sabanen. Who can live with that? Oké, thank you. Point 4. Mag ik daar even nog wat op zeggen? Ja, Melvin. Daar komt dus eigenlijk het verhaal wat ik net dat betoog weer. Toch even, ik wil niemand overtuigen verder, maar toch even benadrukken. Kijk, als mijn kind bijvoorbeeld hier geboren is, hij heeft een Nederlandse moeder, Curaçaoenaar. Hij weet niks van Curaçao, bij wijze van spreken. Hij heeft geen voentje gegeten. Een afkomstrelatie heeft hij misschien via mij met Curaçao, maar om daarin mee te gaan, om de kind Curaçaoenaar te noemen, gaan we weer iets te ver. Nee, maar dat hoeft ook niet. Ieder moet het recht hebben om zichzelf als jouw... Kijk, wij hebben... Marushka is geboren in Rotterdam en opgegroeid in Capelle aan de IJssel. Ja. Als zij zich Curaçao wil noemen, moet ze die vrijheid hebben. Ja, oké, maar dat is logisch. Dat begrijp ik. Maar het gaat even wettelijk, want ik probeer tegen iets te vechten. Ja. Oké. Sommige kinderen vinden het juist leuk dat ze kunnen zeggen. Ja. Ik heb wel Curaçaose ouders. Ja, maar het een sluit het ander niet uit. Punt 4. Om zich bewust te zijn van het belang hiervan en om discriminatie tegen te gaan, het ongedeeld Nederlanderschap te consolideren en vooral de ware volksidentiteit van de Curaçaoenaren, Arubanen, Sint Maartenaren, Bonaireanen, Stasianen en Sabanen erkenbaar en herkenbaar te laten zijn en daartoe vooralsnog een wat langere benaming van gemeenschap van Curaçaoenaren, Arubanen, Sint Maartenaren, Bonaireanen, Stasianen en Sabanen te gebruiken. Wie? Ik. Oké, iedereen. Punt 5. Om zich te blijven verzetten, en ik denk, dit is een hele korte, maar een hele harde, om zich te blijven verzetten tegen elke discriminatoire aantasting van het ongedeeld Nederlanderschap. Beste mensen, ik ben zeer trots. Deze petitie, die gaat dit weekend nog naar alle... Pardon? Ja. Er gaat deze petitie met de correcties en door de spelcheck heen. Gaat dan, ik moet zeggen, dit is op het laatste moment wat Henry zei. Toen de keynote speaker. We zouden deze bijeenkomst gaan doen in een bijzondere bijeenkomst van de beraden. Maar toen de keynote speaker, haar man, haar echtgenoot, werd geopereerd.
moest er wat veranderen. Dus ik kwam thuis. Ik zei gelijk, Henry, ja, hij heeft tot 3 uur zitten werken. Hoort ook zo nu en dan. Deze petitie die gaat naar alle landen. Ik ben volgende week samen met een van onze bestuursleden eigenlijk voor wat andere dingen op Curaçao en op Aruba. Maar wij zullen dan persoonlijk daar de petitie overhandigen aan de regering, aan de minister-president van Aruba en de minister-president van Curaçao. En ik heb al wat afgetast. De directeur van het Aruba-huis ging daarnet weg. Zij heeft gelezen, ze zegt, Raymond, als je dit brengt, wij staan helemaal hierachter. Want ook zij willen dat. Ja? Jawel? Nee. Wij gaan dus vanwege de gewone tijdstream, gaan we niet naar Sint Maarten. We gaan dus wel de petitie overhandigen aan de gevolmachtigden, aan het kabinet van Sint Maarten hier in Den Haag. En alle media krijgen dus ook, en ik zal beschikbaar zijn op Curaçao en Aruba voor de media. Kijk als ik misschien daar een persconferentie over kan geven. En ik zal dus namens vol trots praten over onze gemeenschap die vandaag hier, ik denk dat deze petitie, noemen wij de petitie van Capelle aan de IJssel. Ja? Nee, van 19 maart 2010. Ik wil kijken als je wakker was. Dat is dan de petitie van Capelle aan de IJssel, is een historisch moment. Betaal je zijn passage voor hem? Nee, ik ben available. Hij is available. Ik ben available. Heb je nog assistent nodig? Je draagt je koffers wel. Raymond. Eén klein stuk in de tekst dat misschien anders moet. Dat is namelijk, in het begin staat overwegende. En daar staat dat er sindsdien ook geen Antillianen meer bestaan. Nou, zoals je zelf al zei aan het begin van deze dag, er bestaan nog steeds Antillianen. Maar dat zijn de bewoners van de eilanden tussen Trinidad en Cuba. Geen Nederlandse Antillianen. Ja. Zullen we die toevoeging doen? Ja? Ga je even ter voorbeeld? Daar heeft Het is een kwestie van... ik denk dat het begrip, de benaming, laten we kijken, de benaming Antilliaan is altijd een ongrondwettelijke benaming geweest. En het is, in Nederland heeft het een bepaald begrip. Ja, of je zet er een eentje bij met een voetnoot, wat je bedoelt. Ja. Ik kan niet zeggen, er bestaan geen Antillianen meer. Ja, zullen we dat doen? Daar voel ik wel voor. Ja, ja? Yes. Bij overwegende, dus het eerste punt bij overwegende, geen Antillianen. Antilliaan krijgt een voetnoot, een eentje, en dan wordt er uitgelegd wat daar met Antillianen wordt bedoeld. Ja, mensen, ik zal vol trots, namens jullie praten. Ik denk dat we een hele belangrijke stap vandaag gezet hebben. Waar is Marushka? Kom je even? Mag ik een schoon exemplaar hebben? Een schoon exemplaar? Bij deze ga ik de petitie Capelle aan de IJssel 19 maart 2011 ondertekenen. En ik vraag al mijn bestuursleden hier van Movimento Antillano y Arubano a Promover Participación om hier achter in het tweede gedeelte hun handtekening en hun naam erachter te schrijven. En ik wilde dan ook Claire als onze gastvrouw vandaag in Capelle aan de IJssel voor deze belangrijke petitie vragen om dat mede te ondertekenen.
camina en Poayami. Wayo, wayo, que nung bande. La hierba verde crece tapami. Wayo, wayo, que nung bande. Hasta mi mamá ta buscami. Wayo, wayo, que nung bande. Ningún camina en Poayami. Wayo, wayo, que nung bande. La leche blanco salita pa mí. Wayo, wayo, que nung bande. Son no vise cubota mi rami. Wayo, wayo, que nung bande. Ay, dami mes que quedas escondido. Wayo, wayo, mamá ta buscami. Wayo, wayo, no por allá mi. Wayo, wayo, leche verde atapami. Wayo, wayo, hasta mi mamá ta buscami. Wayo, wayo. Heel trots op jullie allemaal. En ik zou zeggen, together we can make it happen. En daar zijn we dus mee bezig. Ik ben zeer trots op jullie. En laat me mezelf trots blijven voelen. Civisan tapam ku jam, Waterford tapam ku ham, na Stingrijk tapam ku wors, na Mimeskas tumbong bistek. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Makaman ng piya dilegdo, laganos bay nos kasawo, nos no kita katibo mas, die numbers schutterij. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Den dienst nos da saluda, corporal ng iserjant. Dia nos ali voor die dienst, nang tayama nos mener. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Opiko parata terapio, panang puganan ng pang, nos da sinta den kantor, grita ng kobapikibong. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. Corporal ng iserjant, dia nos ali voor die dienst, nang tayama nos mener. Je, je, ja, kutukuruku, ja, ja, ja. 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 Kutukuruku, ja, ja, kutukuruku, ja, ja. Kutukuruku, ja, ja. Kutukuruku, ja, ja, kutukuruku,